In 1973 werd mij gevraagd of ik niet wat leuks kon doen voor de Engelstalige mensen in Nederland. Dus mensen die hier woonden en werkten en mensen die als toerist op bezoek kwamen. En ik heb toen in een bui van grenzeloze zelfoverschatting gezegd, dat kan ik. Gelukkig had ik 1 jaar de tijd om daaraan te werken en dat leidde tot onze eerste Engelse show, The Truth Behind the Dykes. In Amsterdam al gauw gepopulariseerd tot De Trut Achter de Dijken. Wij stuitten op een paar problemen, welk Engels moesten wij gebruiken, Engels-Engels of Amerikaans-Engels. En bij het vertalen en bewerken van de teksten merkte wel gauw dat Amerikaans-Engels eigenlijk makkelijker is. Hè? U kent waarschijnlijk die song van Frank Sinatra die de jongens nu hebben gespeeld.